Hallo. Ja, ik heb helemaal geen intro voor deze video gemaakt, so here we go. Maar wat een drama zeg, voor mijn PC. Het is echt niet normaal. Maar ja, je ziet het verder wel in de video. Het is lekker een lange video, which I love personally, but you know. Het is echt, alles begon van het begin van het jaar tot nu. Het is nu augustus al. But okay, it's totally okay. But yeah, enjoy. Shout out to Jair and Denzel for helping me out with the PC build. So yeah, okay, enjoy. Ja, zat het zo leuk eens kijken. Het is een fan en die fan gaat daarop. Op die CPU. Now we secure all 4 points. To power our fan, we're going to hook it up to the CPU fan header. It's located right here. Nee, ik heb wel eerder zeg maar. Oh. Maak hem open voor je. Of is dit strakker? Ik weet het Nee, niet. die kant. Ja. Yes. Wil jij het eigenlijk niet doen, Ashley? Ik weet niet. No, I'm scared, dude. Nee man, Ashley, you need to do it. Ik One weet day. niet welke kant het... Die kant, Oké. bruh. Daar Oké. links. Tegen klok. Nee, maar het, is, tegen- het werkt niet, Ashley, of wel? Oh, je hebt Werkt wel man. En pak me we dit met z'n allen aan het bouwen. Die brace is niet nodig of zo, zei hij. Oké. Where's... Here, you got this. Yo, I don't trust shit, man. Oké, wacht. Niet helemaal vastdraaien. Ik weet het niet. Zegt hij dat? Nee, kijk hem. Nou, dat is gewoon schroevendraaierwerk, man. Je moet zeg maar niet helemaal vastdraaien, allemaal erin en dan pas allemaal vastdraaien. Oké. Ik snap ook niet waarom het zo'n gek geluid maakt. Trouwens, G, je kan het ook niet. Nee. Wat? Die thermopaste, broer. Je kan het niet zo erop en eraf halen. Oh, kut. Er zit iets op. Ja, die thermopaste. Oh, shit. Oh, shit. Maar als je dat gaat draaien, het gaat een gek geluid maken of zo, man. Maar dan... Misschien moeten we het ergens anders neerleggen. Ja. En nu gaat hij niet meer. Now we secure all 4 points. To power our fan, we're going to hook it up. Ik wil later denk ik ook zo'n ene watercooler. Die watercoolers zijn echt vet, hè. Ja. Hé, maar Ashley, gewoon bouw je een PC. Ja, bro. Even kijken. Jair, jij weet waar het moet. Het is nu erin. Het is nu in place. Dit moet... Waar moet het? Daar toch? Hij had dit zo naar beneden gedaan. Maar laat het eerst. Ik wil het niet kapot maken, je weet toch? Ik snap precies welke stress je hebt. Maar je moet het een beetje forceren, maar niet echt erin duwen. Maar laat maar zitten. Volgens mij die stekels gaan echt makkelijk kapot, toch? En dat is waar ik... Oké, jij hebt wel meer kracht gezet dan mij. Ik ben echt... Het is, ja, I know, het is echt eng. Waar is dit? Dit is die. Dat is die RAM. Yes. Dit is By dit. force there, we got to make sure we put our 2 sticks into the second ramp slot and then the 4th slot. Second, fourth. Deze. En de fourth. Dus de tweede en de vierde. Deze. En die. Juist. Juist. Klik. Totdat het klikt. Oh, het klikt wel. Moet erin. Gaat niet. Misschien omdraaien. Oh, that's scary. Just try it. Maar kijk ook hoe je het aanduwt, broer. Met alleen je duim. Zal ik het proberen? Ja, man. Ashley, you do this. Nee, dit is de verkeerde kant, man. Oh. Oh. Zie je dit? Ja. Hi. Zoveel stress, man. Nee, het moet aan de onderkant, toch? Oh, er zijn meer. Oké, ik zie... Deze zie ik wel. Oh. You're
scared. Oh, Er zat geen schroef bij, man. er zat geen schroef bij. Nee. Oké. Cool. Cool, what's Nu next? gaan we naar die case. Dat zag je hieronder. Al die schroefjes moeten Hallo. line up, right? Oh, this is some scary shit what I'm about to do, man. Het lichaam is plat. Woo! Woo! Ja, bijna. Oh. Oh. Ja, hij is erin. Dit zijn er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dus als je de schroefjes zoekt, ze liggen echt helemaal daarachter. Dus don't forget, man. No stress. Wow! Wow! Hey. Oké, wacht. Ik ga dit niet zitten kunnen doen. Of zo. Kunnen doen. Hey, kom op, Jair. Hij ging gewoon zo. I think I'm there. Oh, ik heb hem bijna. Hij is nog niet helemaal vastgedraaid. Hoeveel moeten we nog? Nog 9 min 5. Die middelste is ook al gevuld. 4. 9 min 5 is 4, ja. The one that split powers our CPU. And our 1660 Super requires an 8-bit cable power. It's ready to go. I'm gonna tap. Even kijken hoe mijn stem klinkt. Ik weet niet eens hoe ik op de microfoon klink, begrijp je? Probeer nu even. Mic check, hallo. Hallo. Maar dat dansje van hem, het gaat echt nergens over. Het lijkt gewoon die dansje van Koning Black, joh. Dat is helemaal fijn van hem. Gewoon een fijn van hem. Yeah, man. Especially hier. Ik ben klaar met die PC bouwen. En we kunnen eindelijk zeggen. Wij halen dit. Thanks for helping me build the PC, man. Kill a man. Kill a man. Stop! Oh, ik heb het. Heb je hem zo? Oh. Ja, het werkt. Maar er is nog een andere, hè? Of niet? Hey. Hey! Er waren 2. Oké, dus het is wel... Ja toch, ja toch. Eindelijk is hij er, hoor. Kijk hem hier. Clean, man. Kijk nou. Eng, man. Oké, try 2. Number 2. Hij is weer rood. Ja, hij doet het. Wat betekent het rooien? Oh. Hè?
Should you just wait until it's gone, basically, or is it like a timer? Hallo daar. Het lijkt alsof het avond is, maar het is eigenlijk net bijna 12 uur in de middag. Ik heb gewoon mijn gordijnen dicht. Ik ben nog niet helemaal wakker. Maar hij is eindelijk klaar. Windows staat erop en ik heb het gedaan via een Windows computer. Het is een gedoe. Maar ik ga hem in mijn PC doen. En ja, let's go. Oké, zit in de PC. Power supply gaat aan. En PC gaat aan. Ik word gewoon bijna emotioneel hiervan. Maar finally. Nou, ik ga het even doen. Ik kan het niet geloven. Maar ik zit erin, man. Het enige nog wat ik moet doen is dit spraypainten. Die graphics card. Dat komt nog wel. I failed. Okay. Taking it off. Finally. Dit is de eerste deel van mijn PC die binnen was gekomen. Het is niet eens een part, maar het hoort bij mijn PC. Okay, now it's actually time to close it. Oh nee. Okay, it's time to boot it up. Power supply on. And boot it up. Woohoo! Are you working, my friend? Yep. Yes. Hallo. Mijn airco staat aan, dus het is een beetje slecht te verstaan. Ja, I got some new things. I got my Switch. Al een weekje volgens mij. Klein weekje. Ik heb ook zeg maar een charger dock. Waar 4 Joy-Cons in kunnen. Ik heb mijn Corsair headset eindelijk. So, I'm pretty happy with it. Het is alleen, ik kan alleen deze op de PC gebruiken. Which is kind of sad, maar it is what it is. Ik vind hem echt heel erg mooi. En ook die ledlichten zijn zoveel brighter dan mijn Asus. En het leukste is zeg maar, er is een mic detachable. Ik heb een nieuwe muis, want mine is acting up. Dus ik heb de Cooler Master MM711. En ik weet dat er ook van Sharkoon ook zo'nzelfde is. Maar die hadden ze niet op voorraad waar ik was. En ik dacht, laat me gewoon matchen. Dus ik ga deze zo uitpakken. Maar mijn priority now is, ik ga mijn PC een beetje schoonmaken. Dat wou ik al echt maanden doen.
ben er nooit aan toegekomen. Toen ik voor het eerst naar die PC-winkel ging. Het is trouwens in Almere waar ik ben geweest. Hardware Expert volgens mij heet het. Ik was langs gegaan voor advies. En ze hebben me echt heel erg goed geholpen. Want ik was daarna echt zo blij dat ik langs ben geweest. Want alles is zo veel meer duidelijker en zo. Dus dat was echt nice. Er is iets met mijn CPU waar de temperatuur heel erg hoog gaat. Vooral met Fortnite. Warzone. Ik kan met Warzone gewoon geen high settings doen. Gewoon wanneer ik speel. Bestreamen snap ik. Maar wanneer ik gewoon wil spelen. Hij vroeg me zo van, gebruik een stokkoeler? Ik zeg ja. Gewoon die wat erbij zat bij die AMD Ryzen 5 nog wat. Ja, het kan wel zo zijn dat het door de stokkoeler komt en je gewoon een andere moet kopen. Ik heb niet zoveel verstand hiervan, maar ik heb deze gehaald. Hij adviseerde me deze, dus geen idee hoe ik deze moet installeren. Maar volgens mij heb ik wel een video gezien ervan, waar dit is zeg maar de onderkant, obviously. Dus ik moet even hoe noem je dat? De thermal paste even eraf halen. En ik heb ook rubbing alcohol gekocht. Dus dan ga ik dat even doen. Nu kan ik eindelijk mijn cookie rechtzetten. Want daar had ik helemaal geen zin in de vorige keer. Hello. Oké. Hello there. Wat ben jij stoffig, man. Het laadje eruit. Oeh, kijk. Hij is pretty dusty, man. Wow. Oeh. Ook pretty dusty. Kijk. Oh juist, deze plaat hier. Oh shit, dat is niet slim. Wat was dat? Oh, ja. Wat ik ga doen, ik ga gewoon met een wattenschijfje en rubbing alcohol ga ik het schoonmaken. Want ik weet niet wat ik anders moet doen. Anyway, yeah. Oké, I did it. Het is weg van de zijkant. Nu gaat die andere koeler erop.
Oké, zit thermal paste bij. Nice. Er zitten hele instructies bij. I figured it out. Oh, deze plaat viel, maar die heb ik niet meer nodig. Het is de verkeerde. Ja? Je moet me even een handje helpen. Ja. Nu? Ja, nu alsjeblieft. Je moet het even vasthouden voor me. Je moet het even duwen. Ja. Vasthouden. Oh, kut. Ja. Hè? Snap het niet. Ik moet hem helemaal duwen. Ja, dat kan. Moet je helemaal erin draaien, die is de andere draai. Ja, weet ik, maar hij valt makkelijk. Airco is toch uit? Hallo? Ik ben een nieuwe cooler in mijn pc aan het doen, maar het lukt niet echt. Kijk hier, wacht. Ik moet hem letterlijk echt forceren. Dat is gewoon eng. Het is me gelukt. Holy shit. Oké, what's next? That's it. Nu moet die fan er weer op, volgens mij, hè? De laatste 2 stappen. Oké, deze gaat dan los. Warranty void if removed. Oké. Niet eraf halen. Dus... Oké, eerst dan die er dan uit. Zo. Erin. Nou, voor de rest is alles best wel schoon en afgestoft. Dus nu gaat alles er weer in. Ik weet oprecht niet wat ik hiermee moet doen. Ik denk dat ik gewoon de thermal paste eraf ga halen en dan gewoon in deze doos ga doen. Dus ik heb nog een beetje thermal paste over, which is good. Zo. Mijn graphics card gaat er weer in. Oké.
Let's do this. Uh-oh. Hij gaat niet aan. Ben ik iets vergeten? Wat heb ik gemist? Ik heb gewoon alles gedaan. Moet dit er per se op? Het werkt. Ik was stom genoeg om zeg maar de PSU aan te doen. Zonder de power switch aan te doen van de PC zelf. Dus ik was... PC won't turn on after installing new CPU cooler. Oh mijn god, ik ben echt dom. Anyway. Now it's time for the mouse. So... Het is de Cooler Master MM711 in matte finish. Let's go. Dus ik heb best wel plezier gehad met mijn Asus. Maar het werd tijd om hem even te veranderen. Want soms tript hij gewoon echt heel erg. Wat ik niet begrijp waarom hij tript. Maar... Oh. Zacht. Dit is hier... Wat is dit? Stickertjes. But here's the mouse. Wow, pretty. Ik vind deze heel cool. De draad. Wow. Pretty. Is dit gewoon extra like support? Rubber? Ik denk het wel. Oh, hij voelt veel smoother. Hij is mooi, man. Hij voelt ook zo licht. It's very pretty. Ik moet een nieuwe mousepad hebben. Just so you know. Oké, I'll be right back with you. Ik ga even mijn PC even dicht maken. En beeldjes. Oh, wacht. Kijk, mijn nieuw schattige beeldje. Fortnite. Het is de Loot Lama. Oh. Shit. Ik dacht dat het een beeldje was, maar het is een sleutelhanger. Wat ook schattig is, I guess. Maar ik ga hem denk ik wel losmaken. Ik hou hem gewoon als een kleine little guy, you know? Oh, kan wel. Oh, wat een bibi. Ik heb nog één laatste test. En dat is mijn headset. So, let's do it. Oké. Let's go. Dus ik doe de USB gewoon in mijn computer. Oh jee. Had ik eerder moeten doen. Hij is aangesloten. So. Let's see. Spotify. Oké, nu Discord. Waarom is het rood, though? Hello? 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 This is me. This is me. Hij klinkt wel... Nee. Hij is gewoon goed. Now, it really... Oké. Het klinkt wel goed. Het klinkt wel echt goed. Dat was het dan weer voor vandaag. Ik hoor mezelf nog steeds. Dat was het. Stay tuned voor andere video's. And I hope I will be making more of these videos. En het is echt erg leuk. Tech video's. Maar oké, ik ga er vandoor. Ik ga eten eindelijk. Bye!